We staan hier bij het pontje van Suwart, dus zien of je wat te beleven valt. Mooi pot, mijn auto. Ik zie er al een paar vooral hier zitten. Ah, goeie dames. Wat zit jij meer er gezellig bij? Doe je hem dit vaker zijn mij snel? Ja, dit doen wij in de Zimmerman. 3 keer in juni, juli en augustus. En dan hebben we geen bijeenkomsten van de vrouwen van nu in Tietjerk binnen wij. En dan gaan wij koffie drinken ergens. En je bent één grote vriendinnengroep, maar zo maak ik het machine. Wij binnen van vrouwen van nu, van Tietjerk. Wij binnen een echte vereniging. Ah, goeie dames. Wat een gezellig hier, net? Ja, het is heel gezellig hier. En mooi water erbij. En mooi waar. We hebben prachtig mooi waar. We treffen Doesa. Dus lekker op fiets hierin. Ja, ik jij het. Kijk, op het fiets ga je er rond protte kilometers op zitten, nieuw het. Ja, Tietjerk, kilometer is 5. Dus dat is te doen. Hè? Dit is Matti, een bekende van de show, de vrouw van Mo. Vorige keer hebben we Joshua de WK-wedstrijd van Marokko-Nederland. Nou ja, het was wel heel erg spannend hè, op het laatste moment. En nou gezellig met de dames op pad. Ja, dan gaan wij even mooi op pad. En je Matti wel vaker mee te fietsen met deze dames? Ja, altijd. Ik ben altijd van een partij. Ja, dat is mooi hoor. Even eruit. Je hebt gelijk. Ja, ik van je er nog maar één van genieten. Ja, dankjewel.